Oh, krijg lekker doucht. Maar ook mijn shampoofles leeg. Dus ik gooi hem nou in de prullenbak. Maar wat gebeurt er dan met mijn shampoofles? Dus heb ik mijn lege shampoofles in de prullenbak gegooid. En als het goed is, is ze nou bij de afvalverwerker van Friesland omrin. Oh, daar wil nou net staan, denk ik. Dit plastic allereerst wat hier zus, dat gaat naar de fabriek hiernaast. En dat wordt allereerst weer verwerkt tot korrels. Maar die korrels kunnen weer naar je dingen maken, zoals die shampoofles. Hier hebben we een soort grut compact afvalblok. Mooi het flesje. Dit is het normale plastic. Wow! Hier wordt het smolten. Daar is een hele grutte zeep. En daar gaat het er dan met vervelende plastic. En het roept zwaar, verbrand plastic. Het plastic is dus direct door de zeep going. En nu willen we ons nieuwe korrels van maken. Conclusie. Uiteindelijk wordt het weer een nieuwe shampoofles.